Het weer een hele operatie naar je vissershaven om de potvis op de wal te krijgen. Het mannetje is naar alle gedachten verdwaald. En wie konslis doet hij in een Watzee te Loonekam. Het best is juster om 6 uur verstoren. Misschien gek om te zeggen, maar het zag er best wel vredig uit. En dat was een fijn idee. Het dier had niet een hele grote strijd met zichzelf. Voor zover je dat kunt inschatten. Het dier ging langzaam op zijn kant en kwam op een gegeven moment niet meer boven. We hebben gewacht, het dier heeft geen adem meer gehaald. En nu ligt hij hier. De potvis is een van de grootste beesten die de laatste jaren op de Watzee stoon is. Hij zal heel uit elkaar hellen worden door zakkundigen van de Universiteit van Utrecht en van het Museum Naturalis in Leiden. Nou, wat we gaan zien is een hoop smurrie, om maar even mee te beginnen. Maar we hopen toch wel een hoop van de organen te kunnen bekijken, bemonsteren. Te kunnen uitsluiten of het dier ziek is geweest of juist te kijken of er tekenen van ziekte zijn. Voedingstoestand, reproductie, allemaal dat soort zaken. Alleen nog het skelet wordt bewaren, de rest gaat de afval over niet.